De Spooky Spirits Bar. Een en al vrolijkheid. Dit is wel... Nou. Hallo. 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 Goeiedag. Hallo. Wat een knusse bedoeling hier. Ja. Halloween, hè? We moeten toch wat vrolijks doen. Nu De in deze doodskisten tijd, of op de vensterbank. niet? Ja, dat hoort bij Halloween, hebben ze me verteld. Doodskisten. Ja. Ja, nee, het moet wel een beetje griezelen zijn natuurlijk, hè. Daarom. Wat kleurt u leuk in Ja, het... toevallig ook nog, ja. Maar mag ik vragen waar dit... Nou, wij zijn van het programma Onderweg van L1. Ah, oké. Kent u het? Een beetje. Ja. Heel verantwoorde Ja. reactie. Ja, Ja. dat Nee, is maakt me niet, geleerd. maakt niet uit. Maar wij rijden altijd spontaan rond. En als we ergens iets zien waarvan we denken van... Oh, daar zou wel eens een leuk verhaal aan vast kunnen zitten. Ah, oké. En toen reden we hier de straat in en dan zien... Nou, we hebben al veel Halloween versieringen gezien en ook al in het programma gehad. Maar waarom een bruiloft? Waarom een bruiloft? Ja, heel eerlijk gezegd, omdat dat iets was waar dat we met skeletten wat konden vinden. Dus ja, die hadden toevallig bruidskleding aan. Het was niet echt uitgezocht van bruiloft met Halloween. Ik vind het wel stoer. Ja, ik vond het ook wel leuk. Ja, Ja, hè? maar u zegt het waren dus al setjes. Het zijn setjes, ja. Het is een echt koppeltje. Het is als koppeltje gekocht. Waar heeft u het koppeltje gevonden? Waar hebben wij dit koppeltje gevonden? Jee, dat is al een tijdje geleden en dat was op een vrijmarkt. Ja, wel binnen een vrijmarkt. En ja goed, die hadden allerlei hele leuke dingen staan voor Halloween. En daar stond dat koppeltje ook. En u werd meteen verliefd. U dacht van, Nou, die neem ik mee. Ik zal het zo zeggen, mijn dochter werd meteen verliefd. Ah, Ja, mijn dochter die had echt zo'n periode dan, hè, dat vond ze leuk. En die wou dat koppeltje graag hebben. En na een tijdje was die periode bij de dochter voorbij. En toen dacht ik, nou dan ga ik hem voor Halloween zetten. want u vindt dat ook wel leuk. Ik hou wel van een beetje versieren in deze tijden, ja. Kijk. Ja, uw man heeft u al versierd ooit? Hè? Ja, dat was een andere vorm van Dat was een versieren, andere vorm maar- van versieren. Ook mee getrouwd? Oh ja, al 32 jaar. Kijk. En u heeft dat al, wat zijn dat even zonder al te veel reclame te maken, maar Ja. wat zijn dat voor maffe... Dat zijn Poppetjes. Living Dead dolls. Ja, die kan je kopen, hè. Doet Ik me heb een ze niet zelf gemaakt. Het doet me een beetje denken aan de serie The Living Dead. Misschien. Maar, Niet gezien? Nee, jawel, ik Oh, ken de kijk. serie wel. Ja, ja, maar de ja. poppen zijn al ouder. Ja. Is het elk jaar hetzelfde? Hoe bedoelt u? Of ik elk Qua jaar versieren- hetzelfde versier? Ja? Dat ligt eraan of dat ik nog iets nieuws vind, waar dat ik van denk, oh dat is ook wel leuk. Zoals deze bijvoorbeeld, die hebben er nu bij gehangen. Ja. Het waait nu niet, dus ja, dan doet ze niks, hè. Bij een griezelnacht hoort waaien en... Dus ja, dan begint ze. Die ook. Ook een koppeltje, ik hou wel van koppeltjes. U houdt van koppeltjes. Dus gewoon als je aan de jas trekt. Nou, als hij beweegt, doet hij dat. Dus ik trek nou een keer, want het waait niet. Het is weer een andere. Nou, hij zegt hetzelfde. Als het hetzelfde. Ja. Ik zou bijna zo ver gaan om eens bij u aan de jas te trekken. Om te- Nee, ik wat er begin dan dan niet gebeurt. op die manier te lachen. Nee? Nee. Verkleedt u zichzelf ook wel eens? Nee, dat niet meer. Nee. Nee, Wel gedaan. in het verleden. Maar die tijd hebben we een beetje gehad. Toen de kinderen klein waren. En die zijn nu Die allemaal zijn uitgevlogen? Nee, ze zijn wel nog allemaal thuis. Nee. Ja, gezellig toch? Hoeveel zijn het er? 3. Goh. En die gaan gewoon op de fiets
Of met de auto weg? Met of de auto. Niet, We op hebben al de niet op een bezem? Nee. Mijn dochter had dat vroeger misschien wel ooit gewild. Maar nee, dat... nee. Goh, wat bijzonder dat ze nog allemaal thuis zijn. Eh, Hotel Mama. ja. Of beter gezegd, de Spooky Spirits Bar. ja, op dit moment wel, ja. Wat wordt daar geschonken? Heeft u ook van die glazen met van dat bloed Hebben erin? we ook, nou, maar wel met een skelettenhand die het Kijk. was. Ja. Waar komt u oorspronkelijk vandaan, als ik vragen mag? Weert. Uit Weert. Ja, dus ik ben niet van zo heel veel. Nou ja, vandaan. ik meende ook wel wat Brabants. Ja, goed. Ze Maar ja, zeggen, Weert, dan zit je zit er natuurlijk ook tegenaan. zit er Ja. tegenaan. Spoortje. Spoortje, hè? Het poortje van Limburg, toch? Het poortje van Limburg. En uw man? Mijn man niet. Die komt niet uit Limburg vandaan. Die is import. Ja. Waar heeft u die opgedaan? Gevonden? In Weert. In Weert. Ja, die was voor zijn werk naar Weert verhuisd. Oké. Ja, maar die komt oorspronkelijk uit Hilversum. Oké. Het was wel grappig net, want hij kwam hier net aan. Ja. En toen, ik zeg, ja nou, de bruiloft. Ja nee, dan moet je echt mevrouw. Dat is niks voor hem. Nee, mijn man is niet zo'n prater. Nee, maar ik bedoel het Halloween gebeuren. Oh jawel, want hij heeft geholpen hoor. Ja? Want want sommige dingetjes, kijk, daar heb je iets op een paal, hè, een projector. Dus als het s'avonds Oh, donker deze hier, is, ja. dan gaat hij aan en dan schrijft hij op de muur Happy Halloween met vleermuisjes die er langs vliegen. Dat heeft mijn man moeten doen. Kijk. Maar hij ondersteunt het wel dus. Ja, natuurlijk wel. Hey, is El een beetje een Halloween dorp? Nee, joh, nee. Hel is een heel vriendelijk dorpje. Maar zijn er verder geen mensen in het dorp die net als u... Nee, dat zei mijn zoon ook al. Hij zegt, je bent hartstikke gek. Hij zegt, niemand doet dat, alleen jij. Ik zeg, ja, en als iedereen zo blijft denken, dan gaat niemand het doen. Dus ik ben nummer 1 en misschien volgt de rest. Zou u dat leuk vinden? Ik zou het op zich wel leuk vinden. Ik zie ook aan de gezichten die voorbij komen, dat ze het ook leuk vinden. Die blijven allemaal even staan en toch een beetje kijken en lachen. Dus ja, ik denk dat het wel leuk is. Oké. Hoe lang woont u hier al? Wij wonen hier 12 jaar. En daarvoor? Hebben we in Weert gewoond. In Weert. Dan ga je van de stad eigenlijk Oh, naar een stad. Maar van een iets groter dorp naar een kleiner dorp. Oké. Wat verandert er dan? Wat verandert er? Voor mij persoonlijk niet veel. Maar het huis is veranderd. Maar miste u Weert niet? Nee, het is 9 kilometer, man. Hoe kun je dat nou missen? Je stapt ja. in de auto en je bent er binnen 10 minuten. Ik kan me voorstellen dat... Maar ik kan me ook voorstellen dat u niet iemand bent die helemaal geïntegreerd is in het dorp, in het verenigingsleven en zo. Dat het niet. dan, kijk, ja, Nee. dan is de overgang natuurlijk minder groot. Ja, nee, misschien dat dat ook wel een beetje aan de leeftijd lag toen we hier zijn komen wonen. We zijn natuurlijk ook niet de jongste meer, dus we zijn hier ook al op een leeftijd komen wonen dat je niet meer aansluit bij een sportvereniging. Zou misschien wel goed zijn, maar we zijn geen sporters. Dus nee, dat is misschien als we jonger waren geweest toen we hier waren komen wonen dat het anders was geweest. Maar nu niet. Hoe oud zijn de kinderen? 38, gisteren geworden. Een dochter van 30 en nog een zoon van 28. En die wonen allemaal thuis? Ja. Allemaal single? Ja, op en af. Zoals dat tegenwoordig is. Ik denk dat je dat maar zelden meemaakt. Echt waar? Ja, 3 kinderen in die leeftijden die alle 3 thuis wonen. Het wordt toch steeds meer. Heeft natuurlijk ook te maken dat het moeilijk wordt om wat van jezelf te vinden. Ja. Dus ik denk dat er nog steeds meer mensen zijn die hiermee geconfronteerd gaan worden. Dat denk ik ook. Ja. Ja, en dat is op zich al erg genoeg. Zorgwekkend. Ja. Zorgwekkend. Maar het gaat met jullie 5, het is harmonieus. Het is Als het gezellig. dat niet zou zijn, zou er wel iets anders volgen, denk ik. Maar dat is het, jawel. Iedereen heeft eigenlijk zijn eigen ding. Ze werken allemaal. Dus ze zijn ook echt niet allemaal de hele dag thuis. Ze hebben hun eigen ruimtes. Beneden is van ons. Ja.
Boven is van hun. Ja. En zo hebben we het opgelost. En jullie doen ook nog wel dingen samen? Eten? We eten samen en dat is natuurlijk Hotel Mama. Hè. Ik doe de was. En, dus ze hebben het ook makkelijk wat dat betreft. Ja. Ja. Hotel Mama. En een hotel met een bar, hè? En niet alleen met Halloween.